Een prachtige ruimte. Mijn droom. Muziek, voorstellingen, ik was meteen helemaal om. Maar akoestisch, een ramp. Je kunt elkaar nauwelijks verstaan. Anna, pak je de doek even? Anna! Met al onze wisselende voorstellingen hier hadden we akoestisch echt een probleem dat opgelost moest worden. En ik wilde niet van die loodzware baffels steeds moeten inhangen. Ik heb er lang gezocht naar een gemakkelijk hanteerbaar systeem om het geluid wat zachter en mooier mee te maken. En ook voor de aankleding van de ruimte. Nou, vind dan maar eens iets. En het moet er natuurlijk ook leuk uitzien. Tex Acoustic is in alle kleuren van de regenboog te verkrijgen. En voor deze raampartij wilde ik geen traditioneel theaterdoek hebben. En als ik er niet ben, moet Anna er natuurlijk ook op kunnen hangen. Toen ik Tex Acoustic tegenkwam, wist ik het meteen. Dit is het. Ik geloofde mijn oren niet. En het is ook nog eens brandveilig gemaakt met biologisch afbreekbare producten. Echt heel mooi. The Sound of Beauty zeggen ze ook wel. Echt wel. Hoor je het verschil? Mooi hè? Zelfs voor popbandjes is het ideaal. Je kunt zelf de akoestiek beïnvloeden, wat voor voorstelling je ook hebt.